Nee, eigenlijk niet. Wat is het dan? Dit is, ja, nu is het alleen nog in gebruik als depot voor de krant. Oh, van hieruit worden kranten bezorgd. Ja. Ah, u bent krantenbezorger. Ja. Oh. Ja, en die heren die vielen me ook op. Wat zijn die aan het doen? Ik heb geen idee, maar die zullen wel iets met de gemeente of de provincie of het MEC te maken hebben. Dat... Ik zal me even netjes voorstellen. Ja. Hi, Jos Boelen. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Kent u het? Nee. Nee? Nee. En hoe lang doet u dat al, kranten bezorgen? Al 9 jaar. Is dat leuk? Nee, maar soms is het noodzakelijk. Want? Ja, financieel hè. Ja. Dat Eindjes aan elkaar knopen. ook. Ja. En wat was dit eerst eigenlijk? Was dit een voetbalkantine of zo? Ja, van de voetbalclub Heer. Goedemiddag. Of een voetbalclub Heer. En die bestaan niet meer. Ja, die bestaan nog wel. Maar die zitten ergens anders. Die zitten ergens anders. Oh, oké. Want dit gaat verdwijnen. Ik weet niet wat ermee gaat gebeuren. Dus, U bent geen geboren Maastrichtenaar? nee, ik ken wel Maastricht. Joh. Wat ik echt hoor? Ja. Maar Ger zit ook niet van Maastricht. Nee. Ger zit van de kant van Remunje. Ja, nog verder. Venlo. Ja. Ja. Dan had ik niet gedacht dat je... Nee, ik ben van Amsterdam. Maar ik ken ook Maastricht. Dat zijn wat 2 uurters, hè? Ja, nee, dat is niet... Nee, niet helemaal. Leg eens uit. Veel parallellen tussen Amsterdammers en Maastricht. Oké. De humor, de droge humor. Hebben Maastrichtenaren humor dan? Jawel. Maar niet voor de Noord-Limburgers. Misschien nee. Jawel. Nee, maar wat is de overeenkomst tussen de Maastrichter humor en de Amsterdamse humor? De droogheid. Het is gewoon van die droge humor. En bovendien vind ik dat Maastrichtenaren en Amsterdammers, die hebben qua mentaliteit zo'n beetje van... Oh, kutmurgen wel. Dat hebben de Amsterdammers ook. Oh, dat komt wel. Ik maak me niet te druk. Ja, morgen is weer een dag. Ja. En wie is deze Amsterdammer dan uiteindelijk in Maastricht terechtgekomen? Omdat de mam hij woonde. Ik heb altijd in het Gooi gewoond. En toen ben ik op een gegeven moment naar Maastricht gekomen. Dus dat in 1991 ben ik hier naartoe gekomen. Wat grappig, mag ik dit zeggen? Ja. Wat grappig dat ze dan nog zo goed Maastrichts is. Nou, dat kost ik op iets van een half jaar. Serieus? Ja. Beetje taalgevoel. Dan gaat het vanzelf. Ik merk het. Hey, en de man woonde in Maastricht. Ja. En de pap? Is dat dat is de stiefpap, maar die heeft je ook gekend, Huub Mans. Dat is mijn stiefpap. En mijn zusje is Vivian Boelen. Die kent je misschien ook. Jazeker. Ja. Dat is mijn zusje. En mijn stiefpapa was Huub Mans. Huub van gewest tot gewest Mans. Ja. 10 jaar geleden, ongeveer overleden. Ja, zo gaat. Ja, meestal is het dan nog langer, maar... Ja, waarschijnlijk. Precies weet ik het niet. En wie is... Even kijken, dus Huub Mans is op een gegeven moment die stiefpap geworden omdat Huub Mans een relatie had met die moeder. Ja, getrouwd. Getrouwd? Ja. Ook getrouwd zelfs? Ja, getrouwd. Oké. Dus... Jeetje. Ja, de wereld is toch klein, hè? Ja, de wereld is inderdaad klein. En ik ben de laatste 8 jaar ben ik mantelzorger geweest voor de man. En die is ondertussen overleden. In december, afgelopen december. Oh, 8 jaar mantelzorger. Je fulltime. En nou ja, goed, dan... En in die tijd heb ik dus kranten rondgebracht. Vroeger ooit als rechter gestudeerd, maar dat moet zo afgemaakt. En dan... ja. Wat heeft ze die ganse leven gedaan dan? Van alles. Van alles? Veel in het buitenland gezeten. Als? Nou, gewoon meestal in de horeca. Ik ben dus getrouwd geweest, dus ja. En dan de horeca in vakantieoorden of zo? Nee, hij in Maastricht ook. Diverse zaken. En in het buitenland in Frankrijk en in Engeland. Belgisch veel geweest. En had je dan een eigen zaak? Of leefde deze in de bediening? Gewoon in de bediening. Ja. Is dit een bepaalde onrust geweest dan in dich? Nee. Dat is
gewoon, sommige dingen zien gewoon, het is gebeurd. Nu is getrouwd geweest en geen kinderen. En, Zo is het leven gewoon gegaan. ja, en dan ben je best uit. Of uit, nou ja, goed. Maar dan moest ze toch wel een goeie band met die mam gehad hebben. Ja, fantastische band. Ja. Probeer leg dat eens uit. Ja, goed, het is, sommige lui hebben niet een goede band met hun ouders. En ik woonde ergens anders in Maastricht. Ja. En toen kocht de mam een herseninfarct en toen ben ik bij hier gaan wonen. En dat heb ik de laatste 9 jaar gedaan. Dus mam is eigenlijk nooit meer opgeknapt van dat herseninfarct? Van de eerste redelijk. En toen kocht ze 2 jaar geleden kocht ze weer een. En toen had longontstekingen en nee. Toen was het verhaal goed. Ja, helaas. Maar ik heb nooit bij haar gewoond, die laatste 8 jaar? Ja, altijd. Altijd? Ja, van bestaan. Oké, dus op het moment dat ze dat eerste herseninfarct kreeg, bist ik bij haar ingetrokken eigenlijk? Dat kan wel. En dat betekent ook, denk ik, als ze fulltime mantelzorger is, dat als ze wat wil verdienen nog, dan moest ze dus iets gaan doen wat door mij Wat te rijmen is. te combineren is met En dat is uiteindelijk het bezorgen van kranten geworden. Ja, dat is zo. Ja, daar kunnen we het op neer. En wat gebeurt er dan met Tig op het moment dat die mam nou... Dan valt ze in een gat, hè. Als ze gestorven is, dan ja. Wat heeft ze verder nog aan familie? Een zusje. Een zusje. Ja, Vivian. Ja. Maar Die woont ergens anders. Die woont in Loosdrecht. in Loosdrecht. Oké. Hoe is het contact? Prima. Ja? Ja. We bellen eigenlijk een dag. Serieus? Ja. We zijn samen op vakantie geweest ook. Dus nadat de man gestorven is. En het gaat prima. En die pap, die is- biologische vader, Die is al heel lang dood. wat is lang? 20 jaar. Zo ongeveer. Ja. Plotseling? Nee. Dat is gewoon gegroeid tot slijtage. Oké. En wie was de relatie met die pap? Goed, maar die zorg ik niet zoveel. Want? Ja, goed, hij woonde in Blaricum. En ik woonde hij. Tenminste, van 91 af ben ik dan. Ja, maar er is een bepaalde reden geweest, omdat ze is van, Ja, maar er is van Amsterdam naar Maastricht gegaan omdat die mam hier woonde. Maar die pap woonde in Ja, Blaricum. die zijn gescheiden. Ja. Oké. En Al heel lang. toen ben je meer naar die mam getrokken. Ja, Oké. dat zeg ik ook wel eens. Dat jongens meer naar de moeder trekken. Hè? Vaak. Ja. En dat dochters meer met de pap op hebben. Ja. Was dat bij jou ook zo? Met Vivian en pap? Nee. We waren allebei gek op de moeder. Dus. Ja, beschrijf die mammes. Wat was dat voor een mens? Lief, zorgzaam, altruïstisch. Voor de mensen die niet weten wat altruïstisch is. Dat ze zichzelf wegcijferden voor anderen. Dat ze zichzelf gewoon wegcijferden. En dus gaat voor zichzelf wou en altijd maar aan andere lui daar. Wie moeien ze het dan Voordat de kinderen zorgen, heel fijn. Ja, omdat... Ja, daardoor was de klap ook wel heel hard. Dus, koos je nog wel goed met elkaar communiceren? Ondanks haar herseninfarcten? Ja, ze had wat afasie, maar dat trok wel redelijk bij. En Dat gaat waar ze ingevallen is, hè? Hoe is het nou? ja, gaat wel. Ja. Rustig, ja. Ik heb 's middags de kranten, 's ochtends de kranten. Tussendoor, lees ik het. En, ik heb verder geen baan, dus behalve dan die kranten. Lukt het om een beetje rond te komen? Niet echt. Maar goed, het is niet anders. Hoe duidt ze dat dan? Ja, hij zet subsidies en dat soort dingen meer. Want er valt natuurlijk een heel inkomen valt weg. Ja. En de lasten blijven voor een goed deel toch bestaan. Want waar woont ze nou? Nog steeds in het huis waar ze met mam woont? Ja. In de stad is dat in de havenzaten. Maar het lukt toch wel om iedere dag brood op de plank te krijgen? Dat wel? Ja. Maar als bijvoorbeeld de wasmachine kapot gaat, dan is er een probleem?
dan zou ik een beroep moeten doen op mijn zusje of zo. Of op een andere manier. Ja. Ik heb geen uitkering, dus Waarom niet? daarom niet. Omdat ik met werk... Omdat ze meer... Nee, ik verdien niet een man, ik niet. Precies hetzelfde. Maar ja, ik heb altijd gewerkt, dus ik ben ooit een maand werkeloos geweest en dat is eigenlijk alles. Dat was het. Ja, Heb je wel eens gedacht van, hij die rechtenstudie maar afgemaakt? dat heb ik wel eens gedacht, maar ja. Het heeft na 40 jaar toch geen zin meer om daar nog over na te Nee, om door nog aan te beginnen. Maar waarom hebben ze dat niet gedaan? Dat is privéomstandigheden zijn Oké. naartoe geweest. Oké. Bewogen leven gehad. Ja, ook. Ja. Gevarieerd. Om het maar eens zo uit te drukken. Maar ook iets van de wereld gezien. Dat wel. En Dus ook genoten van het leven, ook van Ja? leuke dingen gedaan. Ja, ja. Oké. Dingen, ja. 2 jaar in Thailand gewoond. Ja, gewoon toch ook wel leuke dingen gedaan. Ja. En nu is het een tijdje wat minder. Nu is het een tijdje wat minder. Zachtjes uitgedrukt. Ja. Maar toch Hoe is de toekomst? rustig. Maar niet desastreus of zo. Ja. Gewoon... Wat is mam zijn sterfdag in december? de 8e woord, geloof ik. Ja. Ja, 8 wat- december. Dan werd dat dit jaar de eerste... Ja, dat is dan heel werd snel een jo- gegaan. Ja, Dat is- wat ga je ze doen op den dag? Weet ze dat al? Nee, speciaal herdenken of zo. Ik heb geen idee. Misschien dat we samen met mijn zusje wat gaan doen of zo. Maar ja, misschien. Geen idee nog. Mag ik dich Ja. bedanken voor het preutje. Ja, dat is... De keeks net toen we er komen, de keeks een beetje zo van, wat is dat? En zo Alleen, dat zou ik al. kan ik me voorstellen. Maar ik ben blij dat we dich even ontmoet hebben.